Je kent er op jou net omheen, Douwe Egberts. Een enorm koffiekopje bij de ingang van de vlekken, een eigen plein in het centrum en een drukbezochte museumwinkel. Dus ik denk dat Jouren wel een plak is wat groot worden is toch de werknemers van Douwe Egberts. En zo die fabriek je net stien had, dan weer Jouren heel oors op elkaar zet waarschijnlijk. De skieters van Douwe Egberts begiet in 1953. Egbert Douwes iepert in dat jaar together met zijn vrouw Ake Thijsens de Witte Os, een winkel in koloniale waren. Het familiebedrijf zal uitgroeien tot een vooruitconcern. Maar thuis, uitrustend bij de koffie, zijn ze het allemaal roerend met elkaar eens. Douwe Egberts koffie, lekkere koffie. In 1984 werd D.J. oernom door het Amerikaanse Sarah Lee. En daarmee raad je de juiste roots hield niet meer op de achtergrond. Ik meewerkers moeten bot wennen onder een nieuwe baas. Zoals Klaas Jelsma, die 40 jaar bij D.J. werken had. Er werd volle meer letten op de rendementen. De aandeelhouder uit Amerika woe heel zien. Hier heerste daarvoor eigenlijk meer een gemoedelijke sfeer. Je werkt voor de familie. Je werkt in teamverband vooral. En die verhoudingen werden wel wat beperkter. Maar Joet is er de nieuwe naam. Een hele moele vol. D.E. Master Blenders 1953. En krijgt D.E. boven dat een zelfstandige positie. Los dus van memmerconcern Sarah Lee. Dat is goed nice. Maar vinden de jousters dat ik van de nieuwe namen? Wat budget bijgelijks Master Blenders? Ik vind het niet. Dat vind ik het niet. Nee, zo ergens ben ik dat. Ik ben altijd naar echte Friesen geweest en het brood ik Friesen niet. Ik dacht eerst toen kom jij dat moet ik nog even oefenen, want die zitten er maar net direct in het kapje. Het is een woord wat net bij iedereen, zeker in Nederland, net bekend is. Maar internationaal vind ik het wel, het koffie- en theegebeuren wordt toch wat meer naar voren helpen. Ik zei dat ik mijn vrouw, ik zei nee, die namen, die Engelse namen, die moeten ze achterlaten. Nee, dat vond ik niet mooi.